Zo, sorry voor mijn apenpekje. Ik stond hier wacht even. Ik stond voor de kerk, wacht even. Ja, nu stond ik neven de kerk. Sorry voor mijn apenpekje, maar ik ben neven alle locaties aan het gaan van de Neven de Kerk Tour. En dat doe ik op de fiets, al die 8 dorpen. Dit is Bree. Je vindt daar aftrapplaats. Maasbree, Neven de Kerk op 16 september. Ik kom met mijn ganse band en dan na de mis, net zoals vroeger, gaan we naar het café. Zo tegen een uur of 3. Niens is gewoon open. En daar gaan we dan drinken en ondertussen gaan we luisteren naar liedjes die wij zingen. Maar we gaan ook vooral praten over Maasbree. Dat klinkt een beetje saai, maar dat is het niet. Wij gaan namelijk op zoek naar wat het is om vandaag ten dag nog een echte Britse te zien. Eemes van den Hap, Eemes tegen Heewoend. Bruist dit dorp, café door dat café door het Bruis. Maar Bruis het hier ook nog. Kind ze hier nog leven, zien er nog pinautomaten zat, 2 supermarkten, een slechter en een bekker. Is dat allemaal zat? Maar blijft dat ook zo? En wat moet er gebeuren om dat zo te houden? En dat gaan we vangen in een liedje met ook hulp. En dat liedje komt op een plaat. En dat wordt over de hele wereld gezongen uiteindelijk als het klaar is. En dan moet je even nadenken. Dus er zien nog wat keertjes voor 16 september, zondag om 3 uur in zaal Niens. Check even franspolks.nl voor keertjes. Of bij Den Hap, want die regelen het mee. Dus een beetje joeksig wordt het dan nog op 16 september. Neven de Kerk, in Bree, neven deze kerk dus. En ik film me in de fiets dan wel. Ik heb niet nog wel bak.